gelegenheid om zijn gedicht voor te graven. Mag ik uw aandacht voor Thomas de Bres en hij gaat het gedicht voordragen voor iedereen die lief heeft. Voor iedereen die lief heeft. Kom, kom. We gaan naar het paradijs, het antwoord op ons smachten. Een wereld waarin wij ons verbinden met vereende krachten. Een wereld waarin het leven zich toont in zijn kleurrijk palet. Een wereld waarin liefde terug op nummer 1 wordt gezet. In deze tijd vol haast en angst in de draaiende wereld buiten is het nodig om samen te komen en om ons samen te uiten. Ik sta hier vandaag voor u om een droom te delen die pas tot daad wordt omgezet als je bent met velen. Dat liefde schetteren zal door straten, stegen van de stad. Dat liefde keihard knetteren zal tot in elk boerengat. Dat liefde zal stralen in zijn prachtig zachte kracht. En dwars door huidskleur, leeftijd schijnt, religie en geslacht. Man met vrouw man, dik of dun, jong of oud. Travo, trans, arm met rijk, van wit tot zwart en zoet met stout. Laat liefde lopen, hand in hand, zonder kwel en kommer. Van Westerpark tot Slotermeer, van Oost tot Bos en Lommer. Van Centrum, West, de Pijp, Oud-Zuid, de Baarsjes tot wat maakt het uit. Van Amsterdam tot Rotterdam, van Groningen tot Maastricht. Want liefde toont juist onbegrensd haar zuivere gezicht. Dwars door dagen, nachten, als een baken in de tijd, toont zij zich in diep respect en schone hoffelijkheid. Ze is galant en eervol en ze wil altijd vragen, wilt u zitten? Ik kan staan, aan ouderen vandaag. Ze krult altijd je mondhoek op in huizen en in straten en legt een vinger op het hart van hen die tranen laten. Ze is heel zacht en kwetsbaar en ze kijkt met open ogen en luistert altijd vol begrip, heeft immer mededogen. Die onuitputtelijke kracht is steeds weer aan te spreken om de verruwing deze dagen geweldloos te doorbreken. Laten wij elkaar vandaag in dit moment beloven, wij blijven altijd in een zoete kracht van liefde geloven. En van hier de hele wereld rond, open en tolerant, want dat zijn wij van oudsher al, dat is ons Nederland. Voorbij aan hokjes, haatgezaai dat ons zacht hart doorkliefde, gaan wij naar het paradijs. Kom, lang leven de liefde. Ja. Bedankt voor het mooie gedicht. Dan mag ik afsluiten.